Wij staan hier in Rozenburg voor de bibliotheek. Mijn naam is Robert Simons. Ik ben wethouder, onder andere verantwoordelijk voor de wijken en de kleine kernen. Over de kleine kernen, Rozenburg, Pernis, Heiplaat en Hoek van Holland, daar is jarenlang over gesproken. Er zijn heel veel plannen gemaakt, maar er is vrijwel niks van terechtgekomen. Daar komt nu verandering in. Het college heeft gezegd, we gaan hier geld en middelen voor vrijmaken om de plannen te realiseren. Een van die plannen is hierachter. En verderop, de gymzaal, die gaan we geschikt maken om een plek te geven voor de verenigingen in Rozenburg. We staan hier bij het bedrijventerrein De Pothof in Rozenburg. Een lang gekoesterde wens van veel Rozenburgers is een nieuwe ontsluitingsweg, zodat al het verkeer niet meer door het centrum hoeft. Het is goed voor de bereikbaarheid van dit terrein, goed voor de bedrijven, goed voor de Rozenburgers, goed voor de veiligheid. We staan hier voor de oude, vervallen sporthal De Rozet. Een doorn in het oog, al voor vele jaren, voor vele Rozenburgers. Maar daar komt binnenkort een einde aan. Het zal worden gesloopt, er komt nieuwbouw, dus ook woningen voor de Rozenburgers. Kortom, na jarenlang plannen maken en praten gaan we nu gewoon doen. De Rozenburgers zijn heel duidelijk in wat ze willen en daar gaan we nu mee beginnen.